De glasplaat van onze inductiekookplaat is kapot. Ik heb er iets op laten vallen. Dit is dan de binnenkant van de inductiekookplaat van AEG. Maar waar het mij om te doen was, ja, dat was dus die glasplaat eraf krijgen. Hoe moet je dat doen? Het gaat dus niet met schroefjes, maar met clips. En hier zie je zo'n clip. En wat je moet doen is dat randje, daar haakt hij achter vast. Dus je moet die ombuigen. En dat kun je doen door er iets tussen te steken en om te buigen. En dan kun je langzaam één voor één al die clipjes vrijmaken. En dan til je zo die glasplaat eraf. Ik zal even laten zien hoe je zo'n clip ontgrendelt. Voor de video heb ik de inductieplaat even op de kop gelegd, zodat je het goed kan zien. Als je het zelf gaat doen, dan moet die echt wel op de bodemplaat liggen, op een kruk zonder leuning, zodat je rondom bij alle clips kunt. En dan kun je ze één voor één losmaken en de glasplaten zo aftillen. En de nieuwe er weer opleggen en vastklikken. Maar goed, één clip losmaken gaat als volgt. Hier zit het klemgedeelte, het randje. Dus ik haal met deze beweging haal ik de clip naar achteren. Dan haal je de glasplaat hier iets omhoog, in dit geval andersom. Dus ik haal de behuizing iets omhoog. Zo, zodat de clip niet terugschiet. Deze is nu ontgrendeld. Doe dat met alle clips en je tilt zo die glasplaat eraf. Vervolgens pak je de nieuwe glasplaat, die leg je erop. Alle clips uitlijnen, kan niet fout gaan. En het gaat goed als je bij alle clips dit geluid hoort.